Minister doet oproep aan bevolking. De minister van Justitie, Shelton Hato, heeft gisteren tijdens een persconferentie aangegeven dat ook dit jaar weer een speciale campagne geldt voor het eind van het jaar. Vindi Anja Sin Sansanja, en dat is in het Nederlands vrij vertaald met zonder gedoe naar het eind van het jaar toe. Tussen 10 december en 5 januari gelden strengere maatregelen, maar vooral heeft de minister een beroep gedaan aan de bevolking om zich te gedragen. Eind van het jaar is altijd erg druk op Curaçao en de minister hoopt dat mensen zich weten te beheersen en niet al te veel rare dingen gaan doen. Na de minister heeft ook de politie aangegeven welke maatregelen er allemaal worden genomen. Politie zal aanwezig zijn op straat. De politie heeft tijdens de persconferentie gisteren aangekondigd dat er verschillende strengere maatregelen gelden voor het eind van het jaar. Zo wordt op geen enkele manier het fieveren met auto's getolereerd, auto's of motoren. Dus geen activiteiten op straat waarbij mensen rondjes draaien of mooie cirkels maken op de weg. Dus meer zichtbaarheid van de politie tijdens de laatste weken van het jaar. En er kan worden gefouilleerd. Dat geldt allemaal voor de periode tussen 10 december en 5 januari. Dat fouilleren, dat betreft